Bij de waskerij onder de Tienjerdijk in Ljouwert wordt bedrijfskleding en ook handdoekenrollen wassen en damesverbandcontainers maken. Om efficiënter te werken en dus geld te besparen, wil het haatkantoor de activiteiten onderbrengen bij haar vestigingen in Alkmaar, Deventer en Den Bosch. Het komt als een complete verrassing. Wij wisten wel dat Initial Hogatex zich om te oriënteren wie. Ze moesten meer efficiëntie hebben. Daar hebben we de ouderen hier heel goed contact over met de directie hier. En wij menen dat we zeer goed faciliteren kunnen, ik op deze locatie. Het grootste probleem in Ljouwert is dat het bedrijf op dit plak niet uitbreidt kan. De directie van het Engelse memmerbedrijf Rentokil Initial vindt investeren in het verouderde fabriek net meer de moeite waard. Het personeel kreeg het naast juster te jaren van de directeur van de Benelux. En die klap kwam het aan, want een groot pad van haren zeggen net onkwam, omdat het fabriekje gewoon goed draait. Een soort werknemers die werken hier al tientallen jaren en moeten nou op zoek naar oorwerk. Dat zal nog een hele toer worden. Dat zal de inzet zijn van FNV-bondgenoten voor wat betreft het sociaal plan. Hogatex zal zijn maatschappelijke verantwoordelijkheid moeten gaan nemen voor deze grote groep werknemers. En wat is die maatschappelijke? Wat bestaat die uit? Het helpen, ondersteunen en het vinden van nieuw werk. Zo'n 100 man komen per 1 april 2013 op straat te staan. Alleen de chauffeurs maaien blijven. Maar de wethouder blijft strijd verder. Wij lezen hier net voor een dagelijks bedel natuurlijk. We hebben morgen al proberen om contact te krijgen met de directie. Dat is nog net slagen. Maandag zullen wij met de bonden praten. En ik ben de mensen hier om te zien wat nou precies de reden is. En wat we er verder nog aan doen kunnen. Ken je hem dan nog wat als als gemeente? Nou, ik hoop het al. De vakbonden zijn intussen uitgenodigd om te praten over een sociaal plan. Bij Initial Hogatex wie je het net in te bereiken voor een reactie.